Ja, we zien weer aan de gang dit jaar, hè. Ja. En er is hier wel een vaste klant en een rubriekje, hè, onderhand geloof ik, hè. Of niet? Ja. Het kiezen dit jaar, hè. Schoen prijsjes zoals de Zuus, hè. We hebben fantastische dingen. Schoen zettenhouders, leuke buksjes. We hebben voor ieder geld, hè. We hebben snel zo'n geld voor de kerels. Die een beetje niet meer zo viriel zien, hè. Wacht. We zien vandaag begos onder de tafel weliswaar. Hè. We zien begos met HPP'tjes onder de tafel te verkopen. Ga zijn er van me geen. Zeg er niet te veel door, hè. Dan loopt het stuk. Met ijzerpelkje kom ik dan niet. Wat ze menen? Heb je dat niet geprobeerd? Ja, als het goed is wel. Of het is even slap. Oké. Hè? Maar dan kan er even bij komen en op zijn hel werken, hè. Het is kapotmakerij, aan die tetten wachten. Ja, ja. En dat is heel niet zo erg. Je kan zelf even aan drinken, hè.